Manga nefu basi saisi na kedua man kedua mpo. Otrochi maja usu. Usisi community. Kajona nae, ajamita jogoro yenwae. Kajona nae, mita jogoro yenwae. Kajona nae, anana kemenitie dondrubuzu kuminitie. A community gronta pu pipri ankara busul community enu babe kuma ukribia sonu matabi bagoro mindi babe community ngoni krobi dariane bifo tata basi balai bashaye nganga bashapia tienu ba de deu kumbalwa matadei anontonu anonflang abetiti dajona nae ajami dajo goro yenwa dajona nae Ajami dajo na nae tade natina baby bada wankara community we troki manja usukuro biko babaje mpono manafu bigitrika nabre tade nasi kai community ado brogodani mitwa mayo yote tema mambakro bijani dajo na nae Dajona nae, ajami dajo goro yenwa. Dajona nae, dajo goro yenwa. Dajona nao, tare ukopizonu kopija goro mindi pabe kuminiti. Dajona nao. Zapona bromanu, zapona brotando. Tade uvanuva, mainu ampe lali. Dajona nae, ajami dajona nae, chitobi dajo go yenwa. Dajona nae, badajo go yenwa. Mani, Zavo, tu toi manier, Zavo, tu toi manier, tu toi manier, Zavo, tu toi manier, Zavo, tu toi manier, Achimang me baru ang odi, mo pa ata studio fu SRS. Tapos sa trabakan na disiti na 19 Oktober en vis na ang programa Majausu. Majausu alas satra van 1 tot 2 tapabigi pawa. En me bar alles ma odi sa arti via internet. Sa arti in de auto mi taxi mati misho. Ma alpha Tina Alpha me bari wa odi nga ma Augustus zone nga pa Augustus zone. Wala mala me bar wa odi en welcome in ang programa Majausu. Today Mabi masra maknak jaso, mabi masra korendek voor het laatst, want volgens mij meneer korendek, ik wil binnenkort aan weekend zien, ik wil bakana bakara kondre, en mi vasti stofutu, spalis, danse bere jaso, ik krijg toen leef wacht meneer Ramataki, nou masra die kan ook today naar studio.
Me baru aan Odi. Heren, we beginnen aan u, meneer Ramon. Meneer Ramon, Fai Ipsa Wiki. Zoals altijd heel druk. Volgens mij gomorren van ik niet bar Odi. Weer is de kastenje een beetje rustig. Maar net meneer Korendijk weer rijken naar Majauzu. Dat hij was komen dat brada, je moest tekenen, je moest bouwen een systeem in. Want te actie no mamoro of a kragi op. Dat alles masai wa jepi de noma jepi yo lasigwe. En het gaat niks te maken hebben dat ik nou winterstrafie. Maar na gewoon je no gobu om na Israël. Je kan niet te geven en in sane en misrefe consci in. Maar in ieder geval, me baro blagi ni sekere, mi hankra min tankra di manai manafa baradu. Zizi kuminte ete na nefu na na kedwa po di meken gronta pu habi hala kumti ankara bobi. Da boye madasi. In wan pripri, den bontolo jani data, den chief mi da pabraka kondre. En in wan tra bunkompe umanangamang famiri tu mi baro odi. Oké, Masra Korendijk, welkom. Ja, Bijodi. Fijde. Sweetie, enerverend wiki. Hier mi ogweli beju jasa, dus dat ben van fit hoor. Wie is dat je? We gwen vis afsafi op die beju jar. Je pot dat boom pak serie jasa maar boom. High five sa wiki. Safri. Tum si sweetie. Na akata kondre. En zo sataki ala soort praxeri. Maar mi britaki abe boom. Mi no be praxer taki mi bo daworoko. Ala de yari mi gwentis ma brada sa e aksitagere no ija. Doansani isabi. Fu mi wang. Agwembo gwe safri en was marobo sapta mi benja. Oké. Masra dikan me bari audio ook toe. Ja. Para lasma odi, wispef grontapu dende, bakara kondre, sarananja, lesma fudra pena akata lasma me barbio di, mimma, dem chef mi, dem matif mi, spesrutu mesena odigi auto limeng, ja, nanga e vrouw drape, nanga la den traman drape. Oké, dankjewel Spali. Ik kan met den archimanier dat werkelijk iets zo in de studio dat kan ook rappen met je. Obla, me bawa na odi abawata jainsen nang winspe de bigi wong chio me bawa la mala odi the boys me de mama me ba de odi ba ododi. Oké, dankjewel Archimang. Awiki bij de enerverend wiki inderdaad. Wat lezing bij de zou bekondigd aan vorige week ba in Tori Osso. En een lezing op de titel De Bijbel en Winti. En het was druk bezocht. Abespang die me kon zien naar achter aansluiten. En toen we daarover ook toe Sam Sadape van uw beleving, van deze beleving. En dat nou een boom initiatief voor dus zo'n komakander naar de verschillende geloofsovertuigingen, aanhangers voor geloofsovertuigingen. Hebben we een boom discussie ook toe dat heel relaxed, respectvol bij Melobing. Daar gaan we het over hebben onder andere. En Ushitaki in een corantief idee, in een ware tijd voor het idee, want toen reactie kon tap a komakander naar Tori Osso. Heel interessante reacties en ook toe artikel kon in Coranti pe Masra Leender Pekoni, theoloog, nanga Masra Yapayu, sociologie docent tapa ADEC. Die de visie over feit taki christenen, want christen ook toe hang aan religie, winterreligie, takasana wang dubbele spiritualiteit. En uitgaande voor attackie voor Masra Trefosa. Bij Masra Trefosa hebben we geschreven van gedicht Kruis of Kalabas. Bij Abewang Chara Denki Kontaki Unu Krioro. Abi inu takwe wa christen, maar tegelijkertijd we beleid ook toe wa fasi unu cultuur, unu winterreligie. En dat na onlosmakelijk verbonden na a Krioro zijn. Dat bij de dat na attackie voor Masra Leender Pekoni na Masra Yapayu. En mi wang accident gasten ja zeg mi Masra Maknak voor maar reactie tapu zienswijze dat die maar die wang go eerst in tapu vijf beveni a lezing na reactie van Esma a kobakandra po bede na wala malada pe vijf beveni Masra man. A lezing mi beveni tapen presi
Meneer Kwasi Korendijk Tjarenko heel goed en sterk naar voren. En nou Wichi Somenisma. Maar of ding opmerkelijk zijn bij vinden lezing en we vinden heer Boom. Nadat hij toch vooraanstaande christenen bent. In de zin dat tik de moeite komt. En dat is zo dat hij asan no boom futang hit veel juice revi. Ook kan tak wansan makandra wa. Ten slotte Alexander Amerikaan takiluku. Da Christus en nak de man. In a politico de somatego Amerika zijn we allemaal Amerikanen. En omzatak was er namang na uno odwenja in wa osoude. En opstelling voor de man toe. Voor men neemt tak na man zeg na pa safe voor kerkie en zo. En mi befeni uitsteken, no eens maar no mek boodje wantra of zo. U tak na ngausreving. Het zij u de eens of niet, maar u pot den standpunten uit elkaar. En de weg wel luku meneer Leming, de abe belko volledig na studio. Daar ben je sleki, nou man die temitanga oorlog. Maar daar mag ik wesreven een telefoonnummer hoe wissel, taki, uji anu, falok sweetie, schouderklappen. En dat na libisma. Man taki. Die misti doen op een overeenstemming. Kan de tamarom bereiken overeenstemming. En God weet na mijn bekering. Dus. Maar ik ben vind ik vaarlijk boem. En ik ben opmerken zijn wat making. Omdat ik op emotioneel sani. En mi sami want tegen me de bradanga saf me. Te wans wan nieuwsan kong of wansan jers noen of in obesjen zo. Teken overweging, go denki, go finaman, onderzoek voor jou, hit konadoro. Anders je potjes even later even abe fout, heel belachelijk. En ik hoef verstand dat je opmerken samen schrijven met make-up, nataki. Het is niet zozeer de vergelijking, de weerspiegeling die we zo graag willen, of de weerspiegeling die we zo graag willen zien. Of willen maken of bekoren van de Bijbel naar Winti en christendom naar Winti. Maar wat men moet begrijpen, dat aan 1, 2, 3 toe lekiva a christendom evalu aan de tegenwoordige kerkie meestal. Je kies een aanval voor a hindoeïsme, javanisme of de moslim. En tegendeel na de man dat hij op een veilig boerrelatie en u kan bespreekzani en de raakvlakken raken. Dus, sang u doen, uno gotaki steeds zonder a Bijbel uno ma abu seref. Soms maar je denkt dat je zei haal a Bijbel aan. Maar na apispe eval je aan esos maar steeds dat je na Satan. En uno ne kar de Satan want dan no Satan. Minos je nooit pe Satan, minos je nooit persoonlijk. Dan minos je emtje en nakomeling. Denk Sandy ep sami saptaki wa onderscheiden tussen boom nanga ogri. En daarom mi haal aan, als ze zo rechtvaardig zijn in hun beoordelen, zijn ze zo zeker. Waarom wij en niet de anderen? Ja toch? De bepaalde aanvallen. Want zo min godsdienst die na kondre. Toen zouden we net taki den trouwen no jers uno toe, dan dat no boom. Of of een bepaald a jersey dan dit nou een bepaalde groep, een bepaald bewust gigado, sana boom en sana ogri. Dus dat je kon nota. En daarom wil ik vergelijken dat no lukuna disme beoef. Want temi op net dat chemi masra dibri. Nee toch? Me proberen tap wan fasi. En dan amam de voet to say en me de zeker a christen te nebeji dibri. En me ku verstaan wan sani wala mala u dopu christen. Ja, heel weinig maar zijn dopu zo. U dopu christen, u kiezen voor mabobi. Me want duidelijk ook dat ik nooit aan de bedoeling voor kon bekritiseerd tra geloof ja zo. Nee, absoluut. Uit respect met takanga makandra en ik wil zelf me want hij schreef dat meneer Leming net hoe ik in de studio en meneer Leming nou een christen in hart en nieren. En dat geven aan dat er moest de mogelijk die voor donanga makandra en leren voor makandra en begrijp voor makandra sang we doen. Masra Leming, welkom in de studio. Ja, u bent een van de toehoorders dat je ook toen de deling was naar Tori Osso. En in de Koranti ook toen een coach voor je knapt hoe die
En die is nog juist naar UNO. Maar we gaan eerst naar meneer Korendijk. Meneer Korendijk, aan lezing bij de Wansan zijn PU bij de spreker. En dat stond in het teken van geen vergelijking, maar Bijbel en Winti. Ja. U heeft gezien welke reacties hij heeft losgemaakt. Van u schreef de Fini, sang van u vind aan lezing schreef hij, aan bijdrage voor desmadappen. Luku, asan na wa mixani. Ja, een product, zo met Shasani. Wan brada wan sa e actie wan sani, I kan taki nono, I kan tak AI. Actie ben de, taki brada mi e shiu drape natori oso, taki I chari den tusani Bijbel nanga winti, ja, I chari maka wan kruderi, subung I adjers ding, I vergelijk ding. Dus dat na onderwerp. Je ziet? Dus dat is een sma actie en dat I kan go matching, ik kan go make one product thing, make sani en one den sani sa unshitaki, asan na one boom biji, den teetak voor Bijbel, teetak voor winti na boom biji sani, dus ik moest go tapping, alla soort fasi moest go bakenen af, en te voor ba utak jere wogo luku a art voor religie, want I ap alla soort trafasi fa I kan looking, en utak jere. Dat koluku moto fu a Torah, fu a wet, fu sani fu a testament, na winti, isabileki wan bribi seti wan geloofssysteem. Ja. En misori taki buku ne prakseri taki ja efasan na geloof of na religie. Het is gewoon een basisbegrip. De man akruderi de man, de bischrift man, asan na religie. En efano deso, adeso, dat de man moest go fitting. Ifiri ma waf de sani, sang utaki, sang upuru, fu adjersi utaki, dus voor vergelijk. Uteki monotheïsme versus polytheïsme. Ja. Uteki slangenkult, uteki roofvogelcultus, uteki offerrituelen, apprecie voor gado, voor goden. Ja. Apprecie voor dat waren de gelijkenissen. Plaats van het dodenrijk, Bunanga Ogri, en wafden sani sang udo, na fuluku, sang na a rutu, a etnische identiteit voor alle de speler. Te nanga gado. Ja. A abwa identiteit, pe I kan vinden. Isabi dus alles aan uluku, alle de man die ekari Mozes, Jozef, Paulus. Samen de etnische identiteit, of je een rasidentiteit. Ja, meteen de luisteraars dat ik dat petapa lezing, I haar a conclusie, I make haar conclusie schreef. Ja. Dat Jezus moest bij de blakka. En als if God make hem China in gelijkenis, dan eigenlijk gesuggereerd dat God schreef moest abakleur. Ja, ja, dus dat en dat onomstotelijk in uw theorie aknapsogi. Ja, dus mi sorry, dus dan hoe moest bij, even nee bij, dat jongen, ja, quasi jongen. Tangai sani era. Even dus mi make mi product. Ja. Isani en nou wan kata jere me baien, maar ja jere zan so san me baien en wan trasan mi ne baien. Of dus adena unu, maar asan de taki asan no de na ko taki fu mekis ma bribi isabi dat na trasma uroko fu panya den bribi maar mi ne panya no wan bribi actie ben de analyseren mek wan vergelijkende beschouwing en dan mi making en dan we luku if we bij fu ne bij. Oké, Master Alimeng van je zei bevind persoonlijk voor pesan natori also, lezing natori also. Mi bevind op Bonsani en mi tak mi wat drapen en mi konto. Mi beverwacht morgen christenen drapen. Maar just de vrede of zang of sorry, maar mi ik kom uit voor samen bribi. Ja. Ja toch? Ja. En mi woont op Carlos, aan mijn rijdrapen aan mijn bedrijf. En mi na ma vaak taki abra de sandise. Ja. Ja. Ina Libi voor Sma, wan belangrijk zijn deze play onwetendheid. If you know Sabuan Sani,
de go do, dat de man is select expressie. Maar if je sabi, de go do, dan dat de elkaar expressie. Ja. Ja toch? Sabi do, is sabi de go do, dat na expressie. Ja toch? Ja. Oké. Onolek libisma, eenmaal we tak abra, ablaka buba, anengre, we tak abra EBG, RK, noem maar op. Mis dan actie me altijd aftak. Evangelie. Want er zijn verschillende religieën dat na afasifasma wan do de igisani fugomi gado. Ja. Ja toch? Dat na er zijn verschillende religieën. Fasma ik denki voor do de sani fukadoro gado. Maar er is maar één evangelie. En een evangelie dat het taki sang gado do jilibisma. Ja toch? Omdat isma bede is suku tak fa wo mit gado fa dan gado seref seni wan man pikin kong we kare Jezus Christus die taki ik ben de weg. Amano tak ik ben een weg. Begrijpt u? Er zijn vele wegen die naar Rome leiden, maar er is maar één weg tot de levende God. Oké. Ja, gaat u nog en voor tak even dat die daar bon voor ons maar onwetend. Look om te eerlijk. If een probleem no ben met me, me nooit belezen Bijbel, bestuderen Bijbel. Maar me tegen brada dat. Me bedena schooldienst, dat was schoolman. Morgen dienst aan mij liep me rustig, middagdienst aan mij liep me rustig. Is het nachtdienst? Aan mij voor mga wortu man. Aan mij voor mga wortu. Temtak aan mij voor mga wortu. Aan mij schrift om mijn tekst op het bord. Bijbelteksten. Bijbelteksten. Aan mij tegen me, wanneer die werd surveyor. Nou, een getuigenis met GME. Dat werd surveyor. Ja, man, aan element. Als er sommige heeft door een proeven gedaan. Ik kan gewoon ineens dat je wat hebben. Maar ik kan dat vijf bedoelen. Maar dat je toch. Amatak no, takanga mi amatak mi kan gue dan you want us doing na wagi mi uniform tang mi gon tang alas na tang you want doing na wagi mi ta amatak you takanga mi fire badul tak yo gue amatak yo oogwenk if Jesus kom mi ta amatak manga yo gue manga yo gue yera mano o yo gue tu kom ston boom op grond voor sang meki taki yo gue tu want allemaal la sapta kwa wederkomst de Jezus ook gue o yere on president ben on oogwenk toen ik aan man tak jong op grond voor sang ik dacht wel ik ben gedoopt EBG Saron mi topu mama pizza en zo ik dacht en ik heb mijn beleiders afgelegd ja toch ik heb mijn beleiders afgelegd maar tak daarom ben ik met tak en zo nu en dan ga ik naar de kerk. Amatak daarom met jou goe. Leef je Bijbel. Dus brada moet je eerlijk. Nu met moeite lees de Bijbel. En dan beginnen schip God hemel en aarde. Met dat boek moeilijk. Met met no one sma. Die taki. A Bijbel nou een makkelijk boek. Dan lees je wanneer dat man komt bakken. Jongen met ati bron tapa mayo. Met tegen amatak met je lees nou een Bijbel. A Bijbel na gimi. Een samenvatting voor de 10 geboden. En ik hou me daaraan. Ik begin dat want staan. Ik denk geen andere goden. Ik buig niet voor ze. Ik eer mijn vader en mijn moeder. Mijn furu. Ik pleeg geen doodslag. Ik begin karon toe staan in 10 geboden. Ik hou me daaraan. Brada. Maar meer nog een kwartier voor meneer Lening. Dat na overtuiging betekent in een dat na overtuiging voor jou. En mij en wat los trassen namang groeien ook op christelijk. En ja soort idee in een Korantie in de ware tijd. In mens en maatschappij een artikel verschijnt tussen twee hemelen. Bij Masra Yapayu naar Masra Leender Pokorni. Gide mening over een dubbele spiritualiteit. Sang manifesteren schreef naar Unu Krioro. Dan moet lezen van Pisi Gide en Giyuna naar de luisteraars. En dat wordt ook about Pisi. Masra Pokorni en leg uit.
Pokorni verduidelijkt zijn stelling met een anekdote over een vooraanstaande. Dus afijn taki asana die verenigd in Unublakamang, dus christendom Nangawinti. Pokorni verduidelijkt zijn stelling met een anekdote over een vooraanstaande gelovige man die hij op zijn sterfbed geestelijk heeft begeleid. De man was zo vroom dat hij het zangboek van de EBG uit zijn hoofd kende in het Surinaams en in het Nederlands, typeert de theoloog zijn cliënt. Maar terwijl ik bij hem ben, raakt hij begeesterd van de pijn en begint chromantie te spreken. Op het cruciale moment in zijn leven trad zijn Afrikaanse religieuze bagage op de voorgrond, concludeert Pokorni. Ik zat, ik keek en ik begreep. En een discussie voor Uno, en daar ging het om, dat Uno, Senamang, Krioro, u abiwang dubbele spiritualiteit en dat je etaki asanokang. I wanga do de je dinagaro en dat was respectie van menati en uno discussieert over ding desanati dat je soort geloof na amore boom geloof ik zei dat ik ba if in kracht in a winti dan a dati if in a christendom dan a dati if a trama if in a javanisme of in boeddhisme dan a dati en a discussie bende a pistati en meneer Magnac Asansa meneer Pokorni legt ja ze uit. U hebben aan mij ook toe? Sowieso. Kijk, een meisje zo menisma die de taki bekeer. Ja toch? Bekeer tussen haakjes. Want ote je bekeer, je kan bekeerd tro intimaat, je kan bekeerd tro moslim. Want zelfs de moslims zeggen dat de christenen ongelovigen zijn. Maar daar tegen hoor ik niks. Noas man ageer daartegen. Maar libif dati. Maar pisa meneer Pokorni etak dape, me kan de eens nangeng. Omdat asandi masra pot in ya, asandi konangeng. No wang libismano de instaat verporing nanga daden lasta worden. Ja toch? Mi mit omeni smadi bekeer, loko mi kweki, voor her osope mi kweki, dan moro fro mi no ben kan delek mi ben deus van getuigen, mi kweki in dati, mi EBG mi dopulo suma mi go EBG ascoro en fosite go EBG saptak na contenu, ja. Dus alleen staat ook kies me. Ja. Maar if wansan denang di ano yo inogo bayeng ano baisani ak moto uit je route. Mitisma di nanga way water en sot sanden poeden de zeker maar daar jordoro. En dan nafta voor gewoon volk. Maar voorganger die schreef 1 2 3 wordt akromanti barnen tapu. En dan maar saptak dat no kan moto. Trouwens gofes kerki go disani en dan alles futrasani. Want winti anolas winti ana bakru ana takrusani awisi. No, winti na saweta te koden akwadalaka ini. A begeestiging a masaji kotaka a vaardigheid in saye doen. Ja. Ja toch? En voorgangers refi die ab winti nen tapu. Daar kon do e winti san a ruskong ama gwefen baka kerki ama idwen san no wans maar dat no sabi maar sande in you nangata saptak ade en inoman puring. Dus met andere woorden, je bent ook, je komt vaak in je libi tegen christenen, zang, want wie te baren dit op, want dat kan gebeuren met je. Sowieso, kijk, maar uitgangspunt van Pater Vernooy ook. Ja. Hij deed winti pre-dans en hij leert toe, taki, ewa je Barta Poasma, moet je hem aan ondervraging onderwerpen voor sap, if nou een boom, je dat pas bij. Wil je dat toe, if een boom, if nou een valse geest, was een dino boom, een onreine geest. Je onderwerping daaraan. Want if you no do that, you no go masabanar sani im longrabu. En je kan dus say you wani, a libi ego, zodat je op een lichtpunt, je op een schaduwkant, ja zo. If you no one drink in seribi. So simple is dat. If you up te maken na gado, en gado aan een soort sanleki, gado na je na winti. Gado na goddelijk, dus geest. Ja. Dan je up te maken na krachten die no obung, je up te maken na krachten die wel boom. Ja. En sinds mij go uit a lerif ding, taki, sinds na wansan die in maswa wiri, die gado anu meki na watra, dan ben je al santanis bezig, idanga san die no boom bezig. Maar het is go dipina, want heel oppervlakkig bepaalde leren, de in vooral ding tegenwoordig kerken, dat Yoshitaki Masra Jezus bedoel, de Samsani tap enfasi. De Samsan bepsa.
Verschil no bij dena in alleen geeft men nu het idee dat je na alle soorten modern heilig soort toestanden zijn bepsa. Maar na mystiek kan er soort zijn bepsa toe. Ja. It's just the same. Masra Korendijk, zijn jullie reactie op feit voor dubbele spiritualiteit? Well, luku asande bitakasan naptat luku jaso no fosi asan bije isabi wakakande no sabi kande no fos ma etek sani des asano teki one thing fu sma kon sabi sang bende den baka pisi fu katibo tak you tongo fadong you bribi fadong no wans man no matemi pe en brudu e waka dat na moro kriboy sani want if you no sabi pe you brudu e waka dan taki you no sabi pe you grens de en if one kondre no sabi pe grens de fa je verdediging wanneer je wordt aangevallen wanneer word je aangevallen je no sabi dus je no maar verdedig gewoon belang if je samen taki ja. Dus luko den tenta uitbaartje tenta 1815 iba op een Weense congres. Go praxeer boem zijde met een Weense congres bende. Napoleon bebroeia Europa be meki alla soortu grens sang nobe waka isabi amang broeia Europa ama de kondre kawang fu hernieuwd voor luku baka pe grenzen waka pe oteng afro se namang o shitaki baka katibo na wansan de mus duno fuko luku e permit napu sumanami ja efotek a matrilineair systeem ja efotek a papasse seti en sani efi luku bijbel boom de man bedalo. Het is ook een boek over de 12 stammen. Ja. Dus, en eigenlijk voor het jaar geestelijke rust kon voor alla je sabi pe at napu. Ja? En dat allemaal sabi oteng met wanneer pleeg ik incest? Wat zijn precies de regels? Aan sumami kan zitten libi, aan sumami no kan zitten. En dat if je archi boom, abede want to aximati sami potitaki is het stelsel ook een stelsel dat levensvragen beantwoordt. Ja. En nou zo Sani, want Sami is hij, nou zo e prewinti, e karkra, Sani. Maar er zijn ook vraagstukken als winti en homoseksualiteit. Bijvoorbeeld ethiek. Ja. Snap je? Ja. If you can libi na you pa uma, no so you brada uma, wat zijn de precieze regels van ons ma moest libi? Kotak heeft DDD. Hoe lang moet ik rouwen? Ja. Mi moet spier me eden, mi no moet spier me eden. Wan losani dong. En de antropoloog, mi no sapsa de ma edu. En de jabisma, die etaki ja, amus de wa messias, die ook mopon na winti. Ben praxeer dat de fab. Sami moest Jimmy Chin tak luku no, dit zijn de dis na je familie, en disi. Sami moest dit om ta luku a messias, ta messias kong. Oké, Masara Lemming, sana jullie reactie op feit dat dubbele spiritualiteit en heersen naar unu crioro? Joko. A Bijbel aan een makkelijk boek. Zij de betak dat hij, en voor een luku sanscrivi na 1 Petrus, de tweede brief van Petrus. Als schrief je drapen in 2 Petrus 1. Vers 20. Ataki, dit moet gij vooral weten. Dat geen profetie der schrift een eigenmachtige uitlegging toelaat. Want nooit is profetie voortgekomen uit de wil van een mens. Maar door de Heilige Geest gedreven hebben mensen van Gods wegen gesproken. Ik kan taki. A Bijbel, ano wan zomaar boeken, ano wan panorama, ano wan Jerry Cotton of zo traboeken. Nee, maar une moet discussiëren aan het ook toe. Nee, maar sana sani, I no man leg a Bijbel uit op je eigen fasie, omdat de man zijn schrijven, ze waren geïnspireerd door de Heilige Geest. Dus, als je leest a Bijbel en verstaat a Bijbel, dan asem santa yeye yum abi. If me stel een vraag normaal
alasma, bent u gedoopt met dobo ja, met dobo RK en met tan RK, met dobo EBG en met tan EBG. Maar even vragen komt vanuit de Bijbel, bent u wederom geboren? Zou u dat antwoord? Bent u wederom geboren? Je mag beantwoorden, vraag Serefi. Een vraag dat u moet beantwoorden ligt van een Bijbelschrijving en met poering naar uit een boek, een briefje voor Johannes. Want boevoerders maar is door naar gaan dat hij trouwens ook tak. Zo tak dat hij want bedoel me geboren eenmaal dat ik God rapen over een gesprek met Nicodemus. En er was iemand uit de Fariseeën, wiens naam Nicodemus was en een overste der Joden. Deze kwam desnachts, amanogo dating, amaborogo niti. Semanom sheng, oké. Tot hem, en zeide tot hem, Rabbi, wij weten dat gij van God gekomen zijt als leraar. Aman dat ik weet. Aman kon namens de Fariseeën, aman borogo niti naar Jezus, en aman tak, wij weten dat gij van God gekomen zijt als leraar. Want niemand kan die tekenen doen welke gij doet, tenzij God met hem is. Jezus speaking. Ano Paulus, ano Matthäus, ano Johannes. Jezus antwoordde en zeide tot hem, voorwaar, ik zeg u, tenzij iemand, dus indien niet iemand wederom geboren wordt, kan hij het koninkrijk Gods niet zien. Jezus Christus taki, voor true. If you know wederom geboren, you know man, zie a koninkrijk voor God. Sana punt zijn we meneer Leeming. Toen Nicodemus taki, Nicodemus zei tot hem, hoe kan een mens geboren worden als hij oud is? Kan hij dan voor de tweede maal in moederschoot ingaan en geboren worden? Jezus antwoordde, voorwaar, ik zeg u, indien niet iemand geboren wordt uit water en geest, kan hij het koninkrijk Gods niet binnengaan. Wat uit vlees geboren is, is vlees. En wat uit de geest geboren is, is geest. Voor alle de man, de geestelijke leiders zijn bij de tap grondtapu. One man nomo geboren uit de Heilige Geest. Dat deed Jezus Christus door een maagd Maria. Dus als dat die horen boom met je brada tak als is nog makkelijk. Meneer Korendijk, ik kan die reactie afstellen. Want toesani taki hè. Te lezen een boek dat Yoshi toesani. Yoshi zoon van God en een mensenzoon. Zo. Christus die no ben de wan christen. Het boom voor ons maar is aan wat jabi no. Maar die ekupa man. Je maar ekupa man, maar no ben de wan christen. Hij stond met zijn gezicht, het wel eens met zijn gezicht naar het Oude Testament toe. En sorry, na amofopisi na asabineti, taka besabadagwe. Vierasani, abesabadagwe. En Amantaki meent niet dat ik gekomen ben om de wet te ontbinden en wie slechts één shotta of titel uit het schrift, in een soort gelijke bewoordingen. If je kon een waf ding, die zal zeer klein zijn in het koninkrijk. Dus je mag aan niets komen. Want Rasani, Nataki, want kijk, hij sprak de profeten niet tegen, maar bij van fire. Iba Daniel, iba Micha. Dat bij de Abruya Sambende, na fosten Israël. Want alle man be luku, want de man be saptak, de man be trefu. En taki, de man be abwang bombigi brokede na Yahweh, die aksueri koti. Want het volk had eenparig geantwoord, alles wat de Heere gebiedt, zullen wij doen, die Mozes Sakakong. En Asani,
A verbond bij de altoosdurend verbond. Minus dat heeft mij lezen sawan tak asani. Asan no bode wasan voor 2 generatie, 3 generatie. Asan bode altoosdurend verbond. Zo, je begrijpt asani zo. Maar nou, ala juru de man betrefu de man e porplay en de ala juru de profeet be kombaka e so de man tak hier, dit is de wet. Dit is na sani, uno make sani, want dit is na a wet. Maar ibe abi, tu sani, san be dangra. Daniel nanga Micha, de awambe taki a Messias, bokong op de wolken, a trawambe taki nee, ama osut eden na Bethlehem. En asana di bechari wang bruya, maar Yeshua fu ensei, bing taki, de zoon des mensen, dat abetaki, abetaki zoon van God. En Mika sorry, want rasani, die inbeda libi, akari wan 3 eenheid. If you look at Oude Testament, if you look at a wet, dan Yeshua en gado etaki, dus kotak Yahweh, want misoru taki gado asan afkorting. Is een afkorting. Ja. Yahweh betaki, hoor Israël, de Heer is één. Maar die Yeshua, dus baka 2000 jaar, die asani, om een jari akong, ataki, akar a 3 eenheid. Ataki a 3 eenheid bestaat uit de Vader, het Woord en de Heilige Geest. Dus dat die een bedalibi. Ja. Maar die aman dede. Vader, de Zoon en de Zo, dus dat pasande. Dus dan je goluku bakasambe de aprepisi a rol voor Paulus. Dat amang. Dus dan lijkt me, luku ala de jari voor mi de. Temi ekona bardo so ala den 20 jari. Mine kar minen moro furu